Hallo, we zijn in Maasbree bij de fabriek en langs mij staat Dorothee. En Dorothee, haar man, is hier in de fabriek sinds 2 jaar, vanaf het begin. En jij bent mantelzorger. Ja. Was het thuis en ben het nog steeds. Klopt. Dat blijft, hè? Ja, dat is dat een blijft. baan voor het leven bijna. Ja. En kun je daar iets van vertellen? Nou, het is inmiddels al een jaar of 30 dat ik mantelzorger ben. Mijn man heeft 30 jaar Parkinson en de laatste jaren dementie erbij. Dus ik ben er wel heel erg bekend mee, ja. Ja, en je hoort het hoe langer hoe meer Parkinson. Ja. Het is eigenlijk het enige wat ze kunnen doen is geloof ik wat in de hersenen proberen. Dat heeft mijn man ook al gehad. Ja, dus 15 jaar geleden heeft hij de operatie gehad. En op zich is het lopen en zo daardoor wel verbeterd. Maar de ziekte gaat even goed verder, dus... Ja. En dan dementie, ja, daar is helemaal niks aan te doen. Nee, heel weinig. Ben jij elke dag hier? Of Ja, zo goed als elke dag, ja. Ja. moet je ook echt geholpen worden met eten en verzorgen? Ja, ja. Dus het is best wel belastend. Kom je dan nog wel aan jezelf toe? Ja, sinds vorig jaar ben ik gestopt met werken, dus ik heb nu ook de tijd ervoor. En ik heb evengoed wel dat ik nog tijd voor mezelf neem, dat wel. Maar ja, iedere dag hier naartoe is natuurlijk wel belastend. Maar zolang als dat kan, wil ik het wel blijven doen. Ja, natuurlijk. Dat doe je toch met liefde. Ik weet er alles van. Dat geeft ook een fijn gevoel dat je dat samen... dat je dat niet aan de anderen hoeft te laten, maar dat je daar zelf een heel belangrijk stuk... En hij is natuurlijk heel bekend met jou, dus dat scheelt ook. Want ja, het wordt er denk ik niet beter op als ik dat allemaal hoor. Nu hoor ik dat jij een heel grote hobby hebt en dat is fotografie. Dus ons werd gezegd van iedereen staat in dat fotoalbum, behalve er ontbreekt nog 1 ding... Weet je wat dat is? Ja, een foto van mezelf dan misschien. Nou, van de foto van allemaal samen. Allemaal samen, ja. En dat is dus aangevraagd. Een fotoshoot van jullie allemaal samen. En daar worden jullie mee verrast door de schoondochter. Ja. Dankjewel.